Er staat nog een jacht in en alles zeker in. Stromend water en een hele meter boel. Maar dit wie jouw caravan? Dit was mijn caravan. Ik mag hier ook vreselijk graag wezen. En ik kon hier nog net weer waar, dus ik moet me zeggen dat. Maar ja, dit bloot een herinnering voor me weer. Daar ontkom je net om. En jou binnen, je dit nog een soort alleen nog best, doe je vrouw er al net mee weer? Ja, de 2 jaar. Ik moet zeggen, ja, 2 jaar had ik hier alleen zitten. Maar ja, toen, ik mocht Boukje graag lagen. En, dat is gewoon, dat wij zijn bij elkaar komen. Ja, zij werkt alleen en ik werk alleen. Dus we zagen elkaar ook wel eens wat op, ja. Dat gebeurde wel. Ik ben 74. En ik ben 80. En dan nog trouwen? Ja. Love and marriage go together like a horse and carriage. This I tell you, brother, you can't have one without the other. Ik ronk eens hij verhuis langs en over de camping, moest niet achteren. En toen kwam stoe ik direct dan in tent uit. En zo ronden we mij kwam erop en toen dacht ik, ja, dat is een leuke man. Toen sprong het vonkje over. Want hing jou dat ooit toch, dat jou nog op deze leeftijd dan een keer trouwen zou? Nee, absoluut niet. Nee, daar weet ik net op uit, dat zou ik net weer. Nee. Dat woon je eigenlijk ik net? Nee, dat woon ik net. Nee. Maar ja, dit was ze komen. Schön maar. Door wat harder weg. Ja, wat moest je moeite dan? Nou, ik had er wel wat voor doen, maten, ja. Dat is ook wel eerlijk waar, ja. Maar ik ga eruit. Try to separate them. It's an illusion. Try, and you will only come to this conclusion. Love and marriage. Nou, dit scoren wel leeg. Ja. Er is niks meer van de sjaan. Dus je wie het feest? Je wie het feest, ja. En jaren en daren, al helemaal, alles zit stamvol. Er kon niks meer bij. Het was mooi, wel eens vaker een mooie bruiloft maken, maar ik vond dit weer uniek. En hoe is het nou om altijd te jaren te wezen? Nou, dat nou en dan voldoet het dan wel best. En zo zal ik wel blijven, dacht ik. Je jaren weer bij elkaar. Nou, ik moet maar zeggen, je bent net meer alleenig. En dat is een aanmatig best gevoel. Dat gaat wel goed, hè? Ja, dat mag net de hart verlenen. Ja, en nou is het van beide kanten is het prachtig mooi. Ik ken nooit beter. Dus je hoeft nou net maar in deze caravan te sliepen? Nee, niet. Nee, ik mag nou bij haar sliepen. Nou, dit is het voorhakje. Waar ik het huis heb. Hier ga ik 8 kweken in te staan. Diverse kleuren zitten hier.
Op een of andere manier had ze een beestje, had gewoon ja, had iets. Wat het had, dat weet ik net. Ja, je krijgt er een soort, ja, je wordt erop gestudeerd. Heb je nou ook een lievelingsvogel? Ja, zeker, die hak ik. Dus, Welke is dat? Nou ja, die zit op dit moment in haar brieblakje, dus die kan ik net zien laten. Hoe ziet ze eruit? Nou ja, hoe ziet ze eruit? Ze ziet er ongeveer zo uit, ongeveer. Ja, ze had ongeveer dit, zo ziet ze er ongeveer uit. En hoe heet ze? Ze heet Cindy. Ja, Cindy mijn C. Wat zou zij nou opbrengen? Wat je haar verkeerd? Nou, ze is net een keer. Of zo, een kameraad die zei ze me van de jaar jou die €1000. Nou, ik zei dat je het er net voor voort. Dus daar redden net een keer van. Doe niks. De volwassen Cindy. Dat is mijn lievelingsvogeltje. Dat. En achter is haar mandje. Wat zei ze nou? Nou, ze bent net waar je niet is. Dus nee, ze bent absoluut het waar je niet is. Want ja, we verstoren ze eigenlijk wat. Nou, maar ze mag gauw weer op het nest, hè? Ja, ja. Kom maar. Goed zo. Nou, en dan winnen ze weer een blakje. Dan winnen ze weer voort. Je zet het waar bij elkaar en dan kom je vanzelf, jongen? Nee, dat is zo net. Het is natuurlijk zo, een vrouwtje en een maandje bij elkaar vanzelf. Hoe zorg je wat een maandje en een vrouwtje is? En ja, het klinkt misschien een beetje raar, maar krijg je dus bij meesten kist ik zien wat een man en een vrouw is. En ze kist het in wezen, bij vogels kist dat ook zien. Tussen de voeten? Ja, tussen de voeten, ja, tussen hun voetjes kist het vielen. Nou, je zet ze bij elkaar. Dit koppeltje hak, nou, ik denk of jou weken bij elkaar. Nou, het gaat gewoon zo bizar uit. Wie dit koppeltje weer er heel snel bij. En sterker nou, je leidt al in je naaien. Nou ja, zo bouwen ze dus een nestje. En zo, dan doen we er een. Ik dat nou, nou, rijk je maar een dekje nou. Ja, dat, ik ben er nog niet mee bezig. Ik ben aardig 4. Ik weet het prutten van de beestjes.